Nee, even dat heer van dat touwtje al. Hey. Nou, dat wak wel, hè? Ja. Nee, van de bovenkant. Ja, dat is wel goed, niet. Dan doe dat maar even. Ja, ook heel stoer, maar ik doe het wel, hè? Ja, en Mattie in mijn shin. Het gaat als het sliep. Wat doet hij door? Het is toch machtig, hè? Dit is mooi. Oh, boem. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Zaak is mooi om te speeltje doen. Dat is de kleur. Dus ik kies eerst alle plaatjes op ziekje. Ja. En dan bijvoorbeeld, nou is er nou een blauwe, dan kan die aanstaan bovenop alle blauwe plaatjes. Oh, die moeten dan zo op. Bovenop aanstaan. Eerst de orenplaatjes. Ik kan nog wel. Zaak is een mooi speeltje, want ik ben, nou ja, ik ga de meeste was ik van de vakantie al je draait. Of eigenlijk alles ik draait, maar ik moet nog even opvouwen. Ja. Jee, dikke rek vol. Dus dat zit ik aan even aan. Maar ik denk, ik kan eerst nog even het smoesjes bedenken. Dus dat doe ik eerst even. Jelke is bezig met wat klusjes in de huis. Ilde leidt even een bedje. Nou ja, wie vermijdt je zo wat? En het is even een omschakeling met het waar. Want het wie daar 24 graden. En hier is het, hoe kan het zo weer zaken? Krijg boven 0. En een beetje reinerig en viezig, hè? Nee, een beetje miserig. Ja. Nou, en wat we Joet verder al je bedijnen zullen. Ik moet aan nog even naar de beestjes staan. Nog even naar je spul voor de beestjes, want dat is als het op. En verder, ja, we gaan net specifiek iets op de planning, dus misschien aan en wat leuks ondernemen met zaken. Zaken vermaakt hem nou eerst zelf, dan kan ik even de was doen. Dus aan misschien nog even wat leuks doen, maar hashtag toch? Ja, ik heb er vast wat leuks bedenken. Vier hem net te abonneren en een blauw tonk omheen, Jan. Dankjewel. En zaken, hoe je het op squallen? Ik kan je even vertellen. Wie is weer een squallenwest, hè? Ja. Hoe weet je het op squallen? Leuk. Ja, wat hebben al je dingen? Heel veel dingen. En wist ik blij om naar de vakantie die vriendschapje? Ja. Ja. Ja, want zaken beginnen nou ook al heel tijd mij te lezen. Hè? Dan ben je een boekje aan het lezen en dan kan zaken al mij lezen een beetje. Hè? Dat is wel heel handig. Meestal vaak de titel even lezen. Ik Friese worden meestal goed om te lezen. Hè? In Thailand leest altijd wel stukjes mij. En als het de trainlist? Ja. En voetballen? Leuk. Ja. En dan ben je een wedstrijd mee gepland, hè? Ja. En iemand we naar Ceylon. Nee, je bent in Ceylon. Ja, dan. Nee, Ameland. Ameland. Ja, dan maar we met je naar Ameland voetballen, maar we op het boord. Dat is wel leuk toch? Die bij de pier? Ja. Ik geef precies in die. Met dit wereldje. Ja, ja. Daar gaan we in. Dan kom je zo'n grote boord met het hele team en de heid en de memmen. Ja. En dan gaan we daar voetballen. Ceylon is het lekker warm. Ameland. Ameland is het lekker warm. Nou, dat scheelt. Beetje warmer. Beetje. Dus je hebt echt gewoon bij Nederland, hè? Ja. Je toch steeds als naar het buitenland moest voetballen, hè? Ja. Dat is wel een beetje een soort van buitenland, maar je hebt gewoon bij Nederland, hè? Ja. Moet me helpen om al deze dingetjes erop te Ja, nou die had op een blauwe. Die? Dus dan is hier een green en dan kiest die op. De krokodil of zo. Ja, op de kikker of krokodil. En zie deze twee kinderen er net mee bij. Ja, zie je, er moet nog een reren en hier nog een roze. Voor mij hebben we er alles compleet. Ja. Hey, high five! Was rek leeg. Maand vol. Nog maar alles in de kast. Met just daar had ze. Is Jiske daar? Ja. Die night going. Jiske. Jiske. Het is al wat frisser, Jelke, hè? Dan op Gran Canaria. Maar het is droog. We zitten beesten in de waan. Hé, maar Jiske er lekker uit en zaken er lekker uit en frisse neus, hè? Oh, machine. Ze gaan alles opmaken in uw vakantie, hoor. Al uw vetbal cupcakes. Die kunnen we even wat piekenvoer oplezen. Piekenvoer, ik denk die middelste. Ja. Ja. Nou, schep op boven staan, anders het plankje maar wat. Een beetje verdelen. Kun ze dat wel lekker op, Pieter. Dat maakt ze lekker graag. Oh, dat is hartstikke goed, maar ze klaar. Oh, dat vinden ze wel lekker, zaken. Nemen we die aan weer mij daar hebben. Ik kan nog wel een beetje op. En dan een beetje, een licht laagje. En dan zijn wij elke maand gewoon een schepje mij voor de voeltjes. Oh ja, voor de vogels. Ja, voor de voeltjes, ja. Nou, er zijn altijd wel voeltjes hier in de tuin. Dan kan die dat lekker op eten, hè? En hoe gaat het hier?
Hey. Oh. Nee, eerst doe je maar even. Zal ik een biks pakken voor de krientjes zaken? Ja. Komt er al, jongens. Oh, lekker. En dan moet ze nog wat wetter gaan zaken. De gieter nog even. Oorgieter. De grote gieter. Kun je hem tillen zaken? Ja. Met mijn juiste krek bevuld, hé. Ja. Verneem ik. Ja. Oh, Jiske kop. Ach, dan gaan we het rekenen. Ja. Jiske kop. Ja, Jiske vindt keuteltjes lekker, jongen, hè? Tot eruit. Ho, tot ervoor. Dat is nog Ik biks. dacht er nog even af. Wat? Kun je gewoon een... Nee, even dat heer van dat touwtje al, Henny. Oh, dat wak wel, hè? Nou, nee, van naar de bovenkant. Ja, dat is goed, niet. Dan doe dat maar even. Ik kom eruit. Ja, ook heel stoer, maar ik doe alles wel, hè? Ik wil maar mijn holletje nog doen. Ja, zaken we lessen. Zullen we er wat tussenbij? Of wat zullen we dan? Heer ertussen smieten. Nee. En toen kwam hij zien, Wiks. toen kwam hij zien holletje in de stroom terecht. Dit hè? Ja, ik Nou, Jeske, dit was Zie je eens een groot bed. Toen frest ik alles. wat is hier? Nee, nou dat dit wist je een vogeltje? Eerst een knie. Zullen we dit zien we dan zetten zaken? Zo. Dat horen we al hierop. Wie een verzante West. Die had alles op. Ja, ziet. Neem een lekkere skinner kont. Van je huis toe wat deel. Hoppa. Wat is dat? Ja, waarom hem? Dank je. Ik zet hem hier dan. Zeg maar hallo. Tada. Ik zwaai. Wat is er? Hoe is die zo graag? Zelf pakken, ja. Ik ben bij de beestjes geweest. Net in de moederbank. Zo, weer kleren. Die zal ik even naar voet smieten. Maar even in een container, denk ik. Even in een kakzakje. Luister, troepjes voort. Ah, liefje, Siesel, wat een watje. Kom dan. Nou, en matte je machine. Het gaat als het sliep. Wat doet hij door? Nou, wat doet hij door? Het gaat als het sliep, ja, het mijn ziel nou. Kom hier. Wat is dat? Ze rent echt hele dagen al. Dus, perfect. Ja. Stappen, stappen, hè? Echt? Ja. Ze met een kopje zitje, pansjes. Ik heb het jaren wel een koffie drinken, hé. Lekker koffie. Oeh, hier is het koffiezetapparaat, Hilda. Zet het die daar? Hé, dus ik met koffie drink. Zaken weer met koffie, jongens. Ja. Zo, een bakje koffie. Hier er maar in. Zo. Een bakje koffie. Oh, verheid. Die verheid. En zaken, hast toch action in wat? Een lekkere kiwi. Ja. Zo. Hier. Om wie dit te zoeken. Ja, hij heeft een bakje koffie. Tja, daar ga ik mijn bakje koffie. Ja, zij het uit je beetje. Ik zei Een koffielapje. die liefde. Nou, wow, heel op hier met spul te smeren. Die horen we net. Hij ook. Op zich wel handig, omdat we hier het bord komt in deze maand. En dat we alle tien spullen aan hierin. Ja. Ah, dit is zo gewoon. Hier heb je de senseo-apparaat. Maar nu moeten we dus smaakjes nog gaan. Smaakjes. Ben je het ook weer? Oh, dit is het sies. Ik zie smaakje. Ik zie 12 smaakjes. Yes! Nou, men moet wel een sterk bakje koffie heen. Is dat meidje? Heel veel jentjes. Ja, heel veel jentjes. Stukje. Jawel, een stukje ballen ook wel. Lekker. Hoeveel? Nou, ik wil wel één stukje. En ik een stukje van Ildo smarren. Ja, zeker. Mooi. Ik ken dat. Wat wil Ildo? Ildo? Ik zei Ilse. Ik zei Ilse. Oh, lekker. Tjoch.
Oh, lekker stukje bollen. Als ik er heel de snelheid op het werk. Ik denk dat ze dat nou een beetje snapt. Ze snapt het erom. Ik is altijd die kant op. Ik wil graag die. Misschien omdat het een beetje te orange. Ja, misschien. Hey! Hey! Doe maar heen. Maar zeg een snelheid er... Doe maar. Hier, doe maar. En go! Oh, wauw! Goed zo! Oh, wij kunnen er heen, Hilda. Goed zo, meid. Niet zo snel. Nee. Ja, doe hem er maar in. Beetje rug. Go! Hey! Dit is leuk. Beetje draaien. Ja. Oh, goed zo! Hey! Die kom je zo mooi pakken. Ze had het al in de gaten, ja. Ja, zo mooi. Wat leren die best snel, hè? Ja. Hey! Die is mooi, meid. Ze snapt het, jongens. Ze snapt hem. Ze had het helemaal in de gaten hoe het werkt. Heidi, ze snapt dit speeltje, Wat zie je? Ze snapt het, jongens. Hey! Ze snapt het, jongens. Applaus. Dit is leuk. Nog een keer. Goed zo. Hey! Ik weet het. Ik denk ik weet het is. Voor mij is die Jerry. Zo. Nou. Eerder hebben we goed een mooi skift en we hebben het netjes maken. Dan werken we wat fijner kunnen, want op lijst leidt alles tron maar. Dus zit hier echt het keukentjespul. Hier hebben wij de boodschapspul en de fruit en de groenten, dat soort dingen. En dan daar in de box echt wat oorspul. En hier wie is mij aan de slag, maar ik denk dat ze inmiddels naar de waterskamer is. Ja. Wie ben hier ook druk aan het oproemen? Ja, ik zal nog wat plantjes in de kast meidje. Zaken ze even een gamen. Wat is dat? Oh nee, kom er even wat meer plantjes in de kast. Ik heb weer wat meer bergje. Zal ik de gitaarspel maar niet meer? Ja. Oké. Oh, ik het op. Ja. Goed zo. Die het op. Oh, best dus zo mooi een keur met de poppie. Waar zit erin? Wat is de shit? Oh, ja. Oh, ja, stom hè. Hoe was die een kant op, hé? Maar ze moet meer in de midden pakken. Zo, hier. Zo. Oh, Poppy. Zo, ai, Poppy. Pak hem maar. Zo, zitten. Poppy zitten. Ja, kom de keuren. Doei. De baby te keuren met de baby. Oh, oh. Oh, boem. Draaien. Ja. De liefste pootjes. Goed zo. Het is toch machtig, hè? Dit is mooi. Oh, boem. Wat hast u daar? Ildo is nog net helemaal uit de vakantiesfeer en wij ook. Mooi briltje. Daar maakt er net. Daar maakt er net. Hier, hè. Zo. Zo. Hier, hè. Hoppatee. Zo, je knuffel. Neem die op omheen zetten. Hoppatee. Beste. Diva. Lietse mini diva. Nou, de koffie in het ro. Koffie. Nou, Jelke moest nog even iets in het hok, maar ik begin vast. Die komt aan zo. Hier had lekkere druifjes en blauwe bijkers. Oh, lekker. Dus
Met een bakje koffie. Jentje zien? Beer. Hoe schroos beer? E-A. Ja, en in het Nederlands is het mij B-E-R. Beer. Beer. En in het Fries is met E-A. Beer. Sjoch. Dit is het bed van Jentje. Puk, de tekkel, stiert ernaast. Hij kan Jentje maar net vinden. Die is voort, dat is net best. Pieba! Daar is lietse Jentje. Pukkie valt van schrik haast om. Gauw zal er op bedje springen. Jentje zei, doe net zo. Dom. Op dat warme lietse bedje is van die geen rondte meer. Want waar lijkt er op die plakje? Teddy, Jentjes nije beer. Sjuch maar Puk. Dit lieve vriendje slipt bij mij op bed te nij. Puk denkt, oh, dat wie is mijn plakje. Ik ben leuk, ik hier. Wij. Jentje is zo wies met Teddy. Aait het biske over de snuit. En hij houdt het nije vriendje een hele grauwe tiet. Hij wil Teddy ekkel slikje. Pukkie denkt, dat wil ik ek. En hij slikt het Jentje stoffel. Is dat net een beetje gek? Wat bedenkt die rare Jentje nou nog meer? Wordt er een hoen? Zal er ek nog aan het bieten? Krijgt de Pukkie op een groen? Oh, wat wordt er nou een dogens? Hij smiet Teddy wit hoe heeg. Dadelijk valt hij weer naar onderen. In een pot. Gelukkig is hij leeg. Daar stiet het eerme lietse Teddy met de hol in de pot. Waar kan Beerke eruit heljen? Jentje, Pukkie, toch nou wat? Laat hem met de hol in de pot, hé. Oh. Pukkie docht wat, maar hij denkt net om die eer met Teddybeer. Klattert gauw op het lege plakje. 1, 2, 3, dat is klaar. Jentje moet om Teddy goel. Suggers hoe de daar nou stiert. Tranen rol je de wang. Oh, wat had er een verdriet. Pukkie, doe maar Teddy helpen, want ik ben er zelfs net bij. Het beerkesoel wil tegen kennen. Hel je hem uit de pot van mij. Uit de pot is nou het beerke. Het wie van Puk een hele toer. Gauw jouwt er de lietse Teddy om het blierde bijscoor. En Jentje zien. Beer. En dit moest zien. Welke hier de vorige keer? Die wist je dat nou? die. Jentje in bad, hè? En welke ben er dan beer? Is dat lezen? Jentje zien auto. Jentje zien auto. Jentje in bad. Die hebben we al een keer gedaan. En wat stiet je? Die hebben we ook nog niet. En Jentje zien meer. Dat is deze, ja. Kijk, ik gewoon de kleurtjes, juist. Dat is het oranje. Oh, daar. Ja. Jentje zien. Wat is die? Koekje. Oh, die hier met vroeger, hé. Jentje zien Deze koekje. heb ik ook een keer gehoord. Ja. Deze heb ik ook een keer lezen. Ik denk dat Beppe Klaasje die nog had. Want die leesde Beppe Klaasje altijd voor om mem. Toen mem iets weer. En wat is het hier? Jentje zien pamper. Die hier Beppe Klaasje even meer. Jentje zien pamper. En? Jentje zien pot. Jentje zien pot. Hé jongens. Wij zo'n zussen. Vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je. En zet een blauwtonk omheen. En via net het filterdalling van die tablet als telefoon. Hé, want dan naar je chitsvlog. Hey hoi! Hey hoi!